ben Ronnie Jonker, ik ben preparateur. Nou, dat is van jongs af aan begaan. Ik ben een jongetje van 13, denk ik. Die vond ik mijn eerste eenkorentje. En die had ik toen zelf naar de preparateur gebracht. En nou, toen leek het mij ook wel leuk. Dus dan had ik hem vregen ook daar zo nauw naar de komen mocht. En sinds nu overal hier had ik zeg maar, mijn eigen vergunning. En nu probeer ik het een beetje van de grond te krijgen. Het is een stukje natuur wat er beschijn komt. Er moest weten hoe een beest in elkaar steekt. Als het beest kleren is, moet het helemaal airburst worden. Dat komt er beschijn, komt boetseren beschijn, een stukje kunstzinnigheid. En het is eigenlijk het eindstreven om het beest zo natuurlijk mogelijk, duurgetrouw mogelijk uit te schentelitten, zeg maar. Dus dat eigenlijk niet schenk is dat het beest dit is. Ik snij nou de lippen nog een beetje bij. Er zit nog een roltje vlees in, zeg maar. Dus ja, ik dat er net uithalen. Dat krimpt heel bot. Dus dan vloekt de bek, zeg maar, bij het doekje. Dit is een Drents heideskiep. En hoe kom je bij zo'n skiep? Nou, deze had ik dus kregen bij de slachterij. En deze horens die hier ik nog van een oud preparaat. Dus dit wordt eigenlijk gewoon weer recyclen. Mijn streven is eigenlijk om dit beroepsmatig te kunnen doen. En ik denk dat je dan zwaar je moet, dat is een van de betere wordt van Nederland, zeg maar. Zo niet van Friesland. Maar dit is voor jou op dit moment gewoon nog een hobby wat je doet naast jouw werk? Ja, ik ben timmerman van mijn vak. En dat is echt prachtig. Maar dit vind ik mooi, hè. En jouw huis zit helemaal vol met geprepareerde beesten? Nee, dat valt er nou mee. We hebben wel wat in de kamer te staan, maar het zijn voornamelijk geweien en horens. Dus het is net zo dat je vrouw helemaal knettergek wordt omdat de keten helemaal vol zit met die beesten? Nee, dat valt er nou mee. Maar ze is wel blij dat jou hier zit en net thuis, denk? Ja. Maar grote dingen, die moet ik eerlijkheidshalve wel bekennen, die mag ik dus net thuis doen. Die moet ik ga dan een loods in dokken en daar doe ik dan een grote karkassen zeemen. Want daar komt inderdaad wel wat meer smeerderij bij. Nou, dan ben we nu bij mijn loods. Die hier slachtziek, of de slachtziek, hier vul ik de grote beesten, zeg maar. Dat wil mijn vrouw net al hier in een huis hebben. Hier is in de Friese zak. Die ben al je tot de nakt al vult. Hier lezen onder andere de pythons in. Nou ja, een edelheid erin. Ja, die is spekelen, dus hij bevriest net helemaal, maar hij is wel conserveren, zeg maar. Dus de restant van de beesten die leest tussen de frikandel en de patat? Nee. We gaan in totaal 4 vriezers en voor jou en voor mij. Dit is een tijgerpython van 4 meter. En we hebben binnenkort een lang weekend ook. En dan zal ik zeker mondooien, hier hem snijden, mal van het lichaam maatje. En dan zal ik proberen om in het vakwerk in het centrum van Dokkum om weer in elkaar te zetten. Ik verkeep je ik. Er ben ik een skipperhouders die wel stuks aan de muur gaan zeggen. Of de jagers, of gewoon verzamelaars die het mooi vinden. Of gewoon particulieren die gewoon de natuur heel mooi vinden, die dan wat aan de muur hangen willen. En voor een puttenmerken is dat een soort stukje status natuurlijk. Dus koningshuizen en presidenten, jij in die Oaklandische kring? Nou, nog net. Maar wat weet. Ze ben welkom. Goeie. Ben je hond dan? Ik ben maar een hondenbradje.
Dat doen we alle dagen even, joh, want het is goed voor de hoen en voor de baas. Die waren wat in beweging. Ja. Maar de hoen wat meer dan de baas. Ja, maar die moet vanmiddag nog even. De baas nog even? Ja, de baas mag vanmiddag nog even. Zal die een keer achter een baltje aan? Nee, Oh. nee. Die doet een eigen programma. Start to run. Oh. Ja, dat net van beetje. Nee, dat klinkt spannend. Dat is een mooie vanmiddag nog even. Maar de slag. Zo? Draven. Ja. Is dat eigenlijk wat leuk? Ja, maar ja. Ja, Ja, maar jongen, als valt je- me net al. Nee? Nee. Zo, die hoen die draaft meestal achter een baltje om. Jo, draven. Nee, maar daar ben ik een heel soort verhaal bij. Dus daar draven we dan achterom. Dat scheelt ik wel, hoor. Ja, want ik ben meest verhaal, ik ben 3 man. En de rest ben een verhaal. Dus ja. Dus dan hoor je wel vooruit. Ja, maar ja. Ja, dat gaat best. Ja. En we hebben al geleerd dat we net voorop draven mooi. Oh. Dus, En dan net? nou, dan doen we het te gek, hoor. We willen waarschijnlijk wat we kennen, hoor. Oh ja. Dan krijg je blessures, hè. Dus, Nee, ja, je jezelf voor de kap. ja, nou. Ja. Het zit in nu, hè? Ja, dat is zo. Dan word je wat sneller, hoor. En we hebben elke week hebben we een onderwerp erbij. We hebben, dus ik ben wat van opstekken kennen. Vrienden week hebben we de pedicure erbij. Hoe we onze voeten onderhouden moeten. En we hebben eens een keer een... Nagellakken en zo. Ja, nou dat hier gelukkig krijg ik al, want we moesten voeten de zakken ik nog uit. Hè. Zag ik al, dat we ook de volgende keer alleen weten. Want geen autoval de nagellakken al, maar zodat moet net iedereen zien, hoor. Dus Krijg je vreemde gezichten. ja, nou dat is ik zo.